Hij ziet er nog steeds niet helemaal fucked up uit. Hij is in ieder geval wel een heel stuk dikker. En ook een heel stuk breder als ik dit zo zie. Nee, ik durf niet. Trekken! Ja, maar je moet die echt hard aan trekken, gek. En dan ga je gewoon trekken en dan hoop je dat hij niet kapot gaat. Nou, dat ging soepel. Dat ging wat minder soepel. Als je zo het totaalplaatje ziet. Goedemorgen jongens en meisjes, dames en heren en welkom terug bij Street Customs en BE Electronics. Het is weer tijd, we gaan weer aan de 350 set werken. Ik heb de M4 hier staan. Heel toevallig staat hier nog eentje. Dat is ook een stofzuiger. Hier staat hij dan, mijn schatje, de 350 set. Oh, dat was kut. Hij ziet er nog steeds niet helemaal fucked up uit. En vandaag krijgen we de achterbumper binnen en de sideskirts. En dat betekent dat we die erop gaan zetten en dat we iets meer door kunnen gaan bouwen. Hey opa, hoe is het? Het plan is vandaag dus om die achterbumper erop te doen. Nu is Sander van Full Car Tuning komt hierheen. Maar hij komt met zijn M3 die hij omgebouwd heeft naar een coupé. Of nee, naar een sedan. Ik verhaal dat door elkaar. Ik ben benieuwd of dit ding nog loopt. Nee, dat doet niks meer. Booster erop. Hij doet het nog. Ja, hij klinkt nog goed. Ik hoor daar een auto aankomen en dit is volgens mij de duurste postbezorger van Nederland. Kijk dit ding jongens, wat een bak blijft dit hè. Dat is dus het ding wat ik ook altijd met mijn auto's moet kunnen, spullen mee kunnen nemen. En dat kon niet in die M4. Dus we hebben hier de luxe postbezorger die er is. Zo, dit zijn de sideskirts, dus deze komen daar op de zijkanten zitten. En hier is de achterbumper en dit is eigenlijk het deel waar we de hele tijd op aan het wachten waren. Want we wilden natuurlijk heel graag de whitebody afmaken. Maar om die af te maken moest de achterbumper hierachter. Ook om hier alles goed af te maken. Dus we moesten deze hebben voordat we verder kunnen. Dus vandaag begint weer de hele journey, zeg maar opnieuw, dat we echt weer door kunnen. Hij is in ieder geval wel een heel stuk dikker. En ook een heel stuk breder als ik dit zo zie. Hier komt ook even meekijken. Nee, kom maar. PK-lijn. Dit zit in de weg. Deze zit in de weg. Ja, deze zit ook in de weg. Ja. Eens even los aan het maken en dit is klik, zou klikwerk moeten zijn, maar ik vind het altijd zo eng om te doen. Wim, ik durf het niet. Gewoon trekken, gewoon trekken. Ja, maar je moet die echt hard aan trekken, gek. Oh. Ja, huh? Oh, dat is logisch. Kauwgom. Dit ding moet weer helemaal eraf. Zit met tape vast. Even kijken hoor, als we de deur dicht doen, gaat hij dan kapot of blijft hij dan precies mooi zitten? Nou, het is nu een beetje een gekke kleur, maar zoals je kan zien, hij is een stuk heftiger, een stuk breder. Alleen past nu dat niet meer, dus dat moet ook weer aan gaan passen. Zou je dus even meenemen in hoe een auto uit elkaar halen werkt. Je doet eigenlijk gewoon dit. Dan voel je van, nou, dit zit op een of andere manier vast. En dan ga je gewoon trekken en dan hoop je dat hij niet kapot gaat. Nou, dat ging soepel. Dat ging wat minder soepel. Maar hij is er wel in één keer helemaal af. Sideskirt nummer 2. Het ding is, we hebben deze wel afgesneden. Dus ik ga ze niet meer kunnen verkopen. Niemand kan ze meer gebruiken. Tenzij iemand een whitebody kit wil bouwen met de standaard skirts. Dan kan je ze oppikken. Je mag ze maar gratis hebben. Ik hoef er niks voor. Als je wil hebben, ik weet niet waar ik ze heen doe. Oké, half uur verder. Ik heb al deze delen die in de weg zaten bij de auto hier voor de achterbumper, die heb ik er afgehaald. Dus als het goed zou de achterbumper nu moeten passen. Sideskirt is eraf, alles is gefixt, mijn handen zijn heel erg vies. Ik ga even de achterbumper pakken en ga checken of het past. Ik hoop van wel, want anders dan heb ik het voor niks gedaan. Ja. Nee. Waar komt hij net tegenaan dan? Snap ik niet. We zijn wel een deeltje verder. Ik moet zo eventjes met Wim gaan kijken. Ik moet even twee mensen vasthouden. Eén iemand eronder liggen om te kijken hoe het werkt. Maar het begint ergens een klein beetje op te lijken. Nieuw plan van aanpak, we gaan hem op de brug zetten. Want we snappen er gereed van. We krijgen die achterbumper er niet goed op. Dus deze pannenkoek is nee, doe het niet. Deze pannenkoek is hem even aan het aansluiten, zodat ik hem kan starten. Pannenkoek! Pannenkoek! Lekker grappie! Ik moet nu rijden, maar ik kan dus helemaal niks zien. Ja, gaat goed? Ik kan oprecht gewoon niks zien. Ik zie zeg maar dit vanuit mijn hoofd. Ik drifte! Oepsie floepsie. Lijkt nog niet heel veel beter te gaan, hè? Deze kant wel. Ja, die kant wel, maar kijk hoe deze zit. Ja. Ja. Hamer of zaag? Ja, maar kan allebei. Doe maar eerst hamer. Er zit een boutje moedje in, toch? Weet ik ja, niet. Er zit hier een boutje. Nou, noem los. Slechte nieuws.
De bumper past niet helemaal. Goeie nieuws, we gaan het fixen. Althans, Wim gaat het proberen te fixen. Gaan we best doen. Moet je geen mondkapje op als je dit zaagt? Want dit is wel echt... Hey, toch anders dat we nu altijd al die mondkapjes overal hebben. Nee, ik niet. Ik heb er geen een. Echt niet? Nee. Waarom niet? Ik heb een rol door die open kant. Waait hem gewoon door. Ja, maar je moet toch ook naar de winkel? Nee, dat lijkt me zorgen. Ja. Je hebt oprecht geen mondkapje. Nou, die zit. Klaar. Ja. Rij maar. Wim gaat eventjes daar wat zagen. En ondertussen rij ik heel veel met Bjorn zijn nieuwe auto mee. Want Bjorn heeft een... Nee. Jij moet in de Renault Master. Nee. Jawel. Nee. Jawel. Nee. Jawel. Nee. Terugweg mag jij. Nee, ik rij in die. Ja, nee. Jawel, ik kan niet. Nee. Nee. Is lekker dit, hè? En ik rij even een klein stukje met Bjorn mee, want deze auto heeft een uitlaatsysteem. Holy shit, hij is dan niet gemaakt door GB. Ja, dat ik altijd mijn uitlaat maak, maar door Wim, die heeft hem ondergezet. En het klinkt echt als een motherfucker. Je bent niet zo'n snelle auto gewend. Dus wil je alsjeblieft heel erg voorzichtig zijn en niet te veel op het gaspedaal drukken. En laat de handrem er maar op staan, ja? Want anders dan word je bang. Ja? Okay. Hoeveel pk heeft dit ding? Gewoon 40. Hoeveel pk heeft dit ding? Doei, tot zo. Ben je achter mij aan? Ik hoop dat ik je kan bijhouden met dit barrel. Jongen kan er zo slecht tegen. Ja! Fuck you too! Ik moet zeggen, zo'n Porsche stuur is ook echt niet verkeerd hoor. Holy shit! Geen speakers! Geen speakers! Lekker hoor, goed zo, goed gedaan. Voor iedereen die opmerking niet snapt, waarom ben je niet gesubscribed, want dan had je hem gesnapt. Maar hij had onder zijn vorige auto was een diesel en daar had hij nep uitlaat speakers onder zitten. Dus dat zijn maar speakers die onder zijn auto hangen, die uitlaatgeluid namaken. Eigenlijk hetzelfde wat in mijn auto zit bij de M4. Alleen het klonk echt niet. En nu heeft hij eindelijk een echte auto, een echte uitlaat. En het is ook echt een hele dikke auto. Wat een taffe serie, zeg! Voor een diesel is dit echt ziek, hè? Ja, hè? Maar dit is gewoon naar achter, rechte lijn. Alles, straight pipe. Gewoon straight pipe. Straight pipe. Hij maakt wel meer kabaal dan dat hij hard gaat. Als je dit er niet uitknipt, dan kom ik je gewoon thuis opzoeken, ja? Nee, dat knippen we niet uit. Dat is ook gewoon zo. Jawel, ik zeg je adres waar je woont. Maar dat knip ik er wel weer uit. What the fuck, dit is hard. Als iemand toevallig nog een Macan die zo hebt, je weet wat je ermee moet doen. Doe eens een beetje reffen. Nee, doe eens één keer. Nee, doe ik niet. Dat is zo lelijk. Ja? Ja? Nee, maar dat fix niet, is gewoon niet goed. Een uur verder, maar we hebben de achterbumper er een soort van opgekregen. En het ziet er knijtersdik uit. We hebben ook deze eronder gekregen. Het heeft me wel mijn hand gekost, maar het ziet er wel super nice uit. Hier is zeg maar de fitment. Oké. Goed genoeg. Alleen niet aan de andere kant hebben wij een beetje een probleempje. En daar wou Wim voor. Want Wim blijft de hele dag zo staan dat niemand het ziet. Ja, deze inkorten. Ja, dat denk ik wel. Dan kan die dichterbij hopen. Er zit nog wel een klein beetje, maar ja, hij moet uiteindelijk nog vastgezet worden. Hoe zetten we dat ding eigenlijk vast? Duct tape. Tie wraps hebben die ook? En een beetje kit. Ja. Beetje kit. Oké, nee, dan komt het goed. Ja, nu moeten we hem aan de andere kant dus ook nog eventjes helemaal goed inschroeven. We hebben met het tanklepje gefixt. We hebben hier een klein beetje bijgewerkt. Dit moet nog even netjes worden. Maar dan begint ergens op de laken. Koffie bijgepakt. We zijn bezig met de side skirts en de voorschermen. Vandaag moet die bodykit er denk ik wel ongeveer opkomen. Vast wel. Zullen we die lip er ook nog onder maken? Het mooie, we dachten dat we hem de vorige keer erop hadden, maar we hebben nu alles weer aangepast. Een uurtje verder en moet je even kijken hoe mooi dit hier zit. Ik heb het helemaal zelf met een dingetje afgeschuurd. Ik ben er super trots op. Ik heb eindelijk iets zelf gedaan. Zonder dat je toekeek. Dat is knap, hè? Dat doet me wel een beetje denken aan mijn oude auto. Een beetje die kleur. Een beetje die kleur. Dat is iets lichter. Maar als je zo het totaalplaatje ziet. Dit wordt zo dik. We hebben een klein probleempje. Deze is dus super goed gelukt. En ik ben nu aan de andere kant bezig. Maar de sideskirts zijn niet helemaal identiek aan elkaar. Deze wordt niet meer gemaakt. En we hadden de allerlaatste. Ja. En we zijn nu ook klaar met deze.
Hier zit nog een beetje raar. Dit gaan we nog fixen op een of andere manier. Want er komt nog een hele carbon fiber lip op. Dus die gaat hier zo precies mooi. En dan sluit die mooi af. Hier zijn zij ondertussen bezig met... waar zijn jij eigenlijk mee bezig? Niks, dom aan het houden. Beetje kutten. Oh. Ja. Nou, chill. Thanks voor de hulp, hè, grappies. Dit is de achterbumper. Ziet er sowieso super dik uit. Maar dit is van de bodykit. Ik heb ook mijn mondkapje omdat ik aan het zagen was, maar die heb ik hem niet meer op. Dat was eigenlijk een deel van de bodykit van, zeg maar, de verbreding. En dat zou op de originele bumper moeten. Nu leek het ons ook best leuk om dit al op de heftigere bumper nog een heftiger ding te doen. Ik moet even kijken wat eruit komt. Wat vinden jullie ervan? Is dit te heftig? Ja. Ik zit te kijken, maar dit is veel lager dan die sideskirt. Dus als je hem dan de lucht legt, dat wordt een probleem. Ja, of, nee, ik denk dat het precies even laag is. Ja, dat kan. Kan wel? Oké. Okay. Dan is de vraag aan jullie. Laat even in de comments weten, moeten we dit doen? Ja of nee? Het is wel heel veel onderkinnetjes als je zo kijkt. Ik vind het wel dik. Kan je mij helpen? Want ik heb in een andere camera en een andere ding. Ik was al benieuwd hoe je dat doet. Ja, dat kan niet. We hoorden deze even kijken hoor. Deze hoorde volgens mij zoiets op de achterbumper. Maar... Oh ja, zo moesten ze. Zo hoorden ze op de achterbumper. Maar we hebben een andere achterbumper, dus het past niet meer. Dus als iemand ze wil hebben... 10 euro. Ja, ja, als je 3-5 set hebt, laat me weten. Eén iemand van jullie mag ze ophalen. Volgende plan, we gaan de voorbumper vastmaken. We hebben alleen geen koplampen. De koplampen liggen boven, maar die willen we niet beschadigen. Dus die doen we er nog eventjes niet in. Wat we gaan doen is deze beugeltjes allemaal. Zeg maar, nu zit het allemaal los wushiwashi. Dit moeten we allemaal zo mooi aan elkaar krijgen dat die fitment goed is. Dat zometeen de hele bodykit er eigenlijk op zit. Meneer, wat is de probleem vandaag? Geen probleem. Geen probleem? Ja, wij kunnen gewoon maken hier. Maar volgens mij zit het we hebben wel oprecht een probleem, toch? Nou ja, dit, dat als dit hier zit en de wielen komen zeg maar nog zo'n stuk naar buiten, dat je dan hier tegenaan rijdt. Ja. Maar hij zit wel lager, dus dat zit dan hier bij het wiel. Dat is wel weer een kijk, ding. Het is wel heel dik, hij mist natuurlijk nog de dingen in de grill, de lampen, dikke wielen, ramen. Het is allemaal nog wel een beetje onhandig, maar... En de rest. Hè? En de rest. Ja, en de rest. Maar de bodykit zit erop. Lekker gewerkt, grap. Goed gedaan, jij ook lekker gewerkt. Ja. Volgende keer help je weer mee. Zeker niet. Absoluut niet. Nee, helemaal kut, hè? Hier, ja. De dag zit redelijk op. Ik heb zoveel lopen de zagen aan die bodykits om netjes te maken dat alles hier onder het stof zit. De auto die ernaast stond, deze S4, die was ook ooit wit. Dat is hij nu niet meer. Ik ga hier niet in tekenen, want ik krijg die krassen op zijn lak. Dat vind ik zielig voor hem. Ik doe het alleen bij mijn eigen auto. Die moet natuurlijk nog gespoten worden. Dus als je toevallig een autospuiter kijkt die mijn auto helemaal wil spuiten en wil restylen, laat het even weten. Zou super zijn. Want dat kan hij niet, blijkbaar. Ik dacht dat jij alles kon. Nee, maar deze auto rijdt niet. Mag ik in die auto naar huis? Ja. Wat zijn we aan het doen, jongens? We maken een spoiler. Een spoiler op de 350 set. Eerlijk, het is best dik. We hebben het wel lekker gedaan. Hij ziet er echt heel erg dik uit. Zo, ja, ik kan dat misschien een beetje zien. Jullie wat minder goed. Als in dat ik kan inbeelden dat er wielen en een dak en een spoiler en zo opkomen. Ik zit in mijn dikke Bampi en ik kan nog maar 8 kilometer rijden. Maar dit is pas de tweede keer dat ik deze auto hoef te tanken. En dat is echt een ziek iets voor mij. Want ik rijd er gewoon al 3 of 4 dagen in. En dat is dan echt lang. Want normaal tank ik elke dag. Dus top gedaan, Boas. Lekker. Snatch gereden. Goed gedaan. Zo, en ik ben weer thuis en ik ga lekker editen. 9:45 inmiddels alweer. Gelukkig is de avondklok naar 10 uur gegaan. Dus ik was gewoon netjes op tijd thuis. Maar ik ga wel lekker slapen. Dus voor deze video leuk. Of ik ga lekker slapen. Ik ga editen. Voor deze video leuk. Doe naar omhoog. Voor het team. Kijk, leuk. Subscribe even. Dan zie ik je morgen om 2 uur bij een nieuwe video. Tata. Als ik hier doorheen film, loopt de hele video op rolletjes.